We brengen hier nou een sprookje in een cocktail. En dat gaat over de brede geschiedenis van een leefprinsesje. Dat het vaak zwier en lastig hier. Er weer is een machtige koning. Deze koning hier een hele jonge en mooie en hele lieve vrouw. Ze winnen heel gelukkig te jaren. Maar ze missen nog wel een ding. En dat weer iets beds. Nou ja, dat weer vanzelf gewoon door de dwaan, hè? En zo was dan een correcte tijd een prinsesje binnen. Een vanke met zwart hier en een veldje zo wit als sneeuw. En daarom nemen ze hadden het sneeuwwitje. Goed sneeuwwitje. Nog liefst weer rekken ze haar met kwijt. Na een periode trouwde de koning wel. Maar nu, maar een echt gemeen, volks, kringe wits van de wief. De nieuwe koningin, wie hartstikke jaloers op zijn liedje. Want de speler van de koningin vertelde haar elke morgen dat ze de mooiste van het land weer. Maar op een dag zei de speler, je liet je wel op een mooie bloem, maar toch is Sneeuwwitje. Mooier dan jouw koningin. De koningin nam voortendaags actie en leerde opperhofjagermeester, dus hij neemt de jegermeester. Die gaat komen. De koningin zei tegen de jegermeester dat hier prinses een leermeisje was. Maar toen moet dat goede jegermeester net, hè? En protesteerde. Die mag het dus wel doen. Ja, bevel is bevel.
nam de jager ja, Sneeuwwitje, wat is het voor je? Namen ze mij naar het bos. En waar kwamen ze net zitten? Nou, wat denk je? Ja, ja, ja. Ja, de door gewoon. Dat kan je. Dat de wolf dat raast op plan weer en raast om help. En de jager kwam de bloedoren. Die bovenbal. Ja, ik doe het ook. Assenpoester. Jij de klok tol beslaan. Tolbe. Zie kwam door het bij de trapbel. Bij de trapbel. Een knappe, charmante en jonge prijs. Die wil graag eens naar haar in de kunde komen. En vregen haar om mij naar boppen te gaan. En ik zal het volgende vesten. Was dit mij naar boppen? Was dit mij naar? De prijs. Rond door het achter haar om. En hij bleef het. En rolde van de trap af. Nou, die lijkt nog wel beneden. Trok de schap, skijt het steekje appel uit. Assenpoester had hier. En toen ik nog blikken die dat het kleine schooltje haar echt nog wel paste. Kan alles weer goed. En ze leefde nog heel lang en nog heel door.